Nou goeie, dat wie een prachtig mooi nieuwsgierig optreden van SEA. Ik ben Volkert Wesseling, ik mag weer even wat zeggen. Willem dat even rustig gewoon, dus bij deze. Zo rondom 1940 werden er amper wekkers, lid staan mobieltjes. Koerst toen de tijd een pardervreegje, om die bijgelijks een uur of 6 morgens wekker te maken. Een parder die tikte maar een stok op het door als raam. Krekt zolang dat men duidelijk maakt dat hij of zij wekker wie. Zeker bedrijven maken hier gebruik van, zodat ze wist wien dat het personeel op tijd ontwerkt wie. Een prachtige uitvinding. Ik stel me voor hoe heerlijk het is dat ik om zo'n uur morgens wekker tikken word. En van 50 cent extra vregie als een parder mijn autoruiten ik nog even schraapje wil. Maar nee, het is mijn mobiel die mij een meest irritante toon aangiet op een tijd waar ik hem op insteld heb. Ik kan ervoor kiezen om te snoezen, maar mochten de autoruiten bevijzend wijzen, kom ik te laat. Onder het genot van een betiid bakje koffie leest alle appjes die jongens let als ze in de nacht binnenkomen binnen. Vaak zijn dat werkgerelateerde vragen. Checkst die likes op Facebook als TikTok, valt altijd al. Scrollst door de koppen van de NOS-app en zei de holle weer vol mooi vrouw het probleem. Redelijk allerlei gestrest, giest de door uit en zo is het mobieltje net voor te tanken. Zeker onder de jongeren is de telefoon een onmisbare knuffel, wekker, kranten, brief, hulpmiddel, squalboek, schrift, almanak, agenda, hobby en een grote aanleiding worden. Daarom heeft de regering bedacht om vanaf dit jaar in de klasse tijdens de lessen de mobiel te verbieden. Nou ja, net verbieden, maar als dringend advies maakte Jan dat mobiel de leerprestaties net ten goede komt. Of dat de concentratie via te ziekje is. En nog maar net te spreken over de straling van zo'n ding. Ik ben benieuwd of de prestaties van leerling dan aanst ik beter binnen. Want bij thuiskomst van squallen kan ik me indenken dat alle appjes, snaps, TikTok-filmpjes, vlogs bijwerken worden moeten. De vraag is dan, wordt een leerling dan het aanleid van het te maken zijn huiswerk? Als het leren van een toets als examen. Is dan takkenmier het dringend advies van de regering dat ik thuis de mobieltjes verbinden worden? Ik zit al van mij. Een parder die de leerling wekker maakt. De telegrambesteller Del komt om met de mededeling dat de eerste 2 uren op squallen uitvallen. Dat is de dwarpsomromper razend. Oh, wacht even. Ik heb een gemiste oproep. Nou, ik zal even die persoon appen dat ik midden in opnames van Noorderwind zit.